Het is zover. Eindhoven heeft een eigen Nelson Mandela Park. De naambordjes zijn geplaatst en dat maakt het officieel. Het Nelson Mandela Park is een initiatief van Eindhovenaar Gabo Heres. Na de dood van Mandela vond hij dat de staatsman een eigen straatnaam verdiende in de vrijheidsstrijdersbuurt in Gestel. Oorspronkelijk werd gedacht aan een fietspad, maar het is uiteindelijk de groenstrook geworden tussen de Kasteellaan en de grens van Veldhoven. Niet helemaal de vrijheidsstrijdersbuurt, maar Mandela heeft in ieder geval zijn eigen naambordje in Eindhoven. En dat is waar het om ging.